girl power op de eerste avond van Festival Moonjam. En dus was er naast een vleugje oranje vooral veel roze te zien. En naast het roze waren er ook alleen maar vrouwelijke artiesten deze avond, die voor het goede doel kwamen optreden. En de bezoekers, die wisten wel voor wie ze kwamen. Ja, ja. Anouk. Maar dit is ook heel goed, hoor. Ken die Durva en Anouk? Ja, ik ken die Durva eigenlijk ook, maar dat valt een beetje tegen. Ja, valt het tegen? Ja. Ja, maar Anouk komt, hè? Dus? Nobody swipe, ja. Dat is mijn lievelingsnoep. Komen jullie nog ergens voor vanavond? Nou, gewoon eigenlijk voor het hele entertainment, voor het hele programma. Oh, ja. En tot nu toe is het gewoon echt een onwaard. Hoe lang zitten jullie nou al? De hele dag. Oh, de hele dag. Blijven jullie ook de hele dag hier liggen? Ik denk het wel. Ja? Dik in. Waarom zouden we het niet doen? Terwijl deze dames vooral van het zonnetje genieten, waren er ook meiden die zich interesseerden voor het goede doel. Want de opbrengst van dit concert gaat naar meisjes in derde wereldlanden. Om hun levensomstandigheden daar te verbeteren. Nee, we komen niet voor het feestje. Althans, we komen wel voor het feestje, want ik heb kaartjes gewonnen. Maar ik kom ook wel hiervoor, want ik vind het best wel schokkend wat er allemaal hier in nood gegeven wordt. Ik wil ook samen zelf naar een van de landen mensen gaan helpen. Oh, jullie zijn aan het oriënteren? Ja, een beetje oriënteren. Ja, klopt. En oriënteren, ja, dat kun je nu eenmaal op verschillende manieren doen. Maar ik vind dat er heel weinig wordt gedanst. Maar gelukkig maar geven jullie het goede voorbeeld. Dus, om te relaxen. Om goed te dansen. Oh. Ja, gaan we ook echt doen. Dat probeer ik vol te houden. Heel af en toe moet je opstaan om een drankje te halen. Oh ja, ja, ja. Even te pissen. En dan gaan we zo staan. En dan gaan we zo staan. Ja. Of zitten eigenlijk. We gaan zo liggen. En dat is genoeg. Rond een uurtje of 8:30 tijdens Anouk lagen de dames er nog steeds. Het is te hopen dat ze er niet in slaap zijn gevallen.